land is klein, dat weet een ieder. Dat hebben we op school gehad. Maar het kan groot zijn in zijn schoonheid. Ik denk hierbij speciaal aan het wat. De Zeeuwse wateren zijn ook prachtig, zoals in alle folders staat. Maar ze missen net dat wat het wat heeft en wat zich niet beschrijven laat. Als je bij hebt door het kleffe wat loopt en de klei zich aan je zolen kleeft, zie je het licht van de brandaris, dan besef je dat je leeft. Je loopt maar wat door het wat te waden, tot je op oude schuiten stuit. En je weet als straks de vloed komt, blaast de leider op zijn fluit. Als je bij vloed gehaast weer terug moet, niet meer goed weet wat je doet, kom je vaak op verraderlijke plekken, waar je blijft steken met je voet. Als de reddingsploeg dan uitblijft, worden velen in paniek gebracht. Maar ik raad u aan dan eens te letten op de schoonheid van het wat bij nacht. Oh yeah. Zo kan ik nog wel uren doorgaan, tot u denkt wat een oha is dat. Uw aandacht zou daardoor verslappen, dat zou ten koste gaan van wat. Want hoe wij hier dan ook bijeen zijn, van gematigd links tot radicaal. We moeten strijden voor de wallen, in belang van allemaal. Want hoe wij hier dan ook bijeen zijn, tot zeer gemeen, van knettergek tot schizofreen, van horrelvoet tot slechterbeen. We moeten strijden voor de wallen, in het belang van